voorin van zijn joen, dan is het natuurlijk een heerlijk gevoel. Dat is, die heeft fantastisch door. Een steende ovatie met vocale hulde wie juster het Jiddisch cadeau van het Frieske publiek van Riens Gratema. 80 jaar oud en alweer 55 jaar op het planken. En dat was viert mijn speciale voorstelling in de Lawaai. Het theater in Drachten dat ik het begin leidt van zijn succesvolle carrière. En ik heb wel gehoord dat hij zelfs hier sliep. Dus dat zegt wel wat. En ik ken ook iedereen backstage, hè, van de techniek en van de horeca, van de kassa. En dat is nog steeds zo. Dus ja, hij is kind in huis. Het Frieske publiek is Riens dus trouwbleun. En tal van artiesten die mij de cabaretier op het podium stien ha, als Maaike Skuurmos en Siep van der Ploeg, moesten het persoonlijk melden bij Carla van der Heijden, de vrouw van Riens Gratema, van die peervrijkaarten die nog oerwingen. De waardering van Frieslands bekendste artiest is grut. Ik weet niet wat zijn kracht is. Het is ongelooflijk. Hij is still going strong. En hij kan dat. Ik zou daar geen zin meer in hebben, maar hij wel. En dus moest Riens het juiste dogs weer al in het waan. Nou ja, mijn muzikanten Clara Rulman en Peter van der Zwaag ons in Siede. Maar uw tjoegend vakmanskip en duidelijk willen in eigen kinnen. Riens Gratema, 80 jaar. Hoe voel je het? Schitterend. Ja. Ja, ik kom altijd aan naar Riens staan, hè? Nee, al zijn voorstellingen. Riens de Molgier de Sjoen? Nee, En wat vies ervan? ik vind het wel leuk. Ja? Een beetje wel. Een beetje. Ja, vestjes net. Ik vind met 80 hier en dan alles nog uit de holle kennen, dat vind ik een geweldig. Ik wil geen jong, meist die salon, de kleine plakken. Op een bepaald moment zeker mee ophouden wat er natuurlijk. Dat is ja, dat houdt een keer op en dat je denkt, nou leuk het wel. Of de meesten leeuw het wel, maar nou nog net. Dat is zo moeilijk. Dat je het nog heel leuk, ja. Dus still going strong. Yes, ja. We zetten nog even terug.